Hoi allemaal, welkom terug bij een nieuwe video. Zoals je zag bij de vorige video van Klaar is Klaar, was het mijn stad dus uit upgraden naar level 6. En kijk, nu is hij level 6. In de vorige video had ik ook een totaal andere stad. Maar ja, nu heb ik hem dus veranderd. In de kleine log is het 4-8. Nu valt iemand van onze clan aan, maar Manficus, dat is zijn echte naam. Ja, dat mag ik niet zeggen. Ja, misschien had hij, ja, hij gaat zeker winnen, want hij valt met veel dragons aan. Kijk maar, dat is toch het helemaal. Dit is een van mijn beste vrienden. Dit was een van mijn beste. Dit is een van mijn beste vrienden, Jarne. Die heeft ook een goede stad, maar een beetje, een rusher eigenlijk. Een rusher is eigenlijk iemand die voortdurend zijn stad is upgrade. Niet heel de tijd, maar veel de stad is upgrade. Dus ja. We gaan sowieso verliezen, denk ik, is geweest. Mijn broer is nu aan het aanvallen. Kijk! Wat is naar 12 is niet 100%. Ja, dat klopt. Waar is gewonnen, dat is mijn broer. Nou. Kijk, gaat los dat voor gedaan. Straks zal hij zijn broer tonen, je ziet maar wat het plan was. Mijn broer is zelf veel beter dan die jongen. Ja. Ik ga maar wachten, hè. Kijk, dit is mijn broer. Oh ja, hier. Die is ook goed, hè. De hoofd. Dus, goed. Dit is slecht van onze clan, die is echt slecht. Ik weet niet aan, maar dit is niet goed. Als we, kijk, kanon 3, boogschutters-toren 3, mortier 1 en kanon 2. Dus eigenlijk is dat super slecht. Terwijl ik kanon 6 en kanon 6, allemaal 6 en boogschutters-toren ook allemaal 6. Dan ga ik kijken naar de aanval van Juriolo. Ja, dat is niet moeilijk, hè. Hij houdt zeker 100%. Alles staat, dat is niet goed, het is super slecht, dus. Ja. Ik denk dat ik niks meer moet zeggen. Hopelijk abonneren jullie mij. Zet ook laat ook een reactie achter als je wilt. En like mij. Dag.